Yo, Nintendo fans! What's up? Ben je blij, Piet? Ik ben nooit blij. Oh man. Als jij nou wel blij bent dat er een nieuwe video online is, doe even een blauw duimpje omhoog en vergeet sowieso niet te abonneren. En dan gaan wij verder met Pikmin 3 Deluxe. We moeten namelijk nog steeds Olimar zien te redden. En die gouden blob die is nergens te bekennen. En die gouden blob gaat sowieso wel weer terugkomen, want in de vorige aflevering hadden we heel veel moeite met die gouden blob. Want die gouden blob die wil Olimar voor zichzelf houden. Die gouden blob is een beetje jaloers. En nee, daar is die weer! Ja, Oké, laten we gaan rennen, jongens. En laten we... Kan ik nog meer Pikmin daar tegenaan gooien? Want ik heb niet mijn snelste Pikmin volgens mij daar tegenaan. Oké, kom maar. Ja, met z'n tienen. Lekker. Ik ga straks denk ik even wat andere Pikmin laten dragen. Want deze Pikmin die zijn een beetje traag. Jongens, hallo. Waar blijven jullie? Ik hoor jullie wel. Even kijken. Misschien zijn deze Pikmin wat sneller. Ja, kijk. Dit gaat veel beter. Dit is een veel hoger tempootje. Lekker. Oké, we moeten heel die grot doorlopen. En dan gaan we deze kant op. Ik hoop dat die blob nog even lekker heel ver weg blijft. Go, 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 go. Kijk, hier is ook nog een muurtje. Misschien kunnen we ook wel hier naartoe. Wat, ze zijn wat Pikmin van mij aan het opeten, jongens. Pak deze gek larfbeesten aan, jongen. Tjonge, jongen. Pak ze aan. Wat is dit? Waarom ben ik hier? Waarom ben ik hier naartoe gegaan? Sloop dat beest. Jemig. Oké, ik denk dat het goed is als we even hier naartoe gaan. Kom maar. Laat dat vliegbeest maar even zitten. Spinnen! Holy moly, waarom ben ik hier naartoe gegaan? Oh, wauw. Pak ze nog even aan. Wat doen deze beesten allemaal hier, jongens? Let's go. We gaan weg. 16 Pikmin down. Laten we gewoon naar de plek toe gaan waar we ook echt naartoe moeten gaan. Want dit ging helemaal fout. Kijk, we waren hier in deze donkere grot. Hallo, komen jullie ook mee? Ze zijn niet zo heel snel vandaag, die Pikminnetjes. Oké, volgens mij moesten we dus hier overheen. En dan hier naartoe. En dan hadden we hier... Ja, kijk, we hadden hier gele Pikmin nodig. Of hebben we dit nou al gedaan, jongens? Misschien hebben we dat al gedaan. Oké, dit voelt zo niet goed, hè. Dit voelt zo niet goed. Ah, kijk, hier moet ik nog even de stroom maken. Oké dan. Kijk, nu kunnen we overal naartoe. Nice. Oké. Kom. We gaan naar beneden. Met z'n allen. Kom. Kom nou. Waar gaan jullie nou naartoe met Olimar? Wat zijn jullie aan het doen? Oh, jullie gaan hier naar beneden. Oké, cool. En nu? Deze grot is zo confusing. Waar moet ik naartoe? Moet ik deze kant op? Oh, wacht. Kijk, ik moet hier boven zijn. Maar hoe kom ik daar? Oh, daar is de gouden blob. Ik moet hier in ieder geval naar boven. Want hier moet een brug gebouwd worden. Ik denk dat we misschien hier overheen moeten nu. Lukt het nog, guys? Ik ga even een aantal laten helpen, hoor. Want jullie zijn echt heel langzaam met Olimar. Dus let's go. Deze kant, ja. Hier ben ik sowieso nog niet geweest. Even de spinnenweb slopen. Nice. En verder. Ja. Oké, ja. Volgens mij. Ja, we moeten nu door deze muur met z'n allen, jongens. Let's go. Charge! Lekker. Nice. Oké, toppie. En dan gaan we weer. Kijk, hier kunnen we Pikmin van alle kleuren veranderen. Dus dat is nice. Maar ik moet hier iets mee doen met het bord. Hier ligt misschien iets onder, denk ik dan. Nee, er ligt niks onder. Nee, ze maken gewoon een brug. Zodat ik hier rondjes kan lopen, denk ik. Ja. Daar heb ik niet zo gek veel aan, denk ik. Want ik kan ook gewoon deze kant op lopen. Waar moet ik naartoe? Dit is zo dof. Oh, wacht. Het is hier. Ik zie licht. Volgens mij is het hier. Oké, we moeten nog even op Olimar wachten. Ja, daar is Olimaru. Olimaru. Oké, wat gebeurt er? Ja, nu kunnen we hem kapot maken. Of hij kan gewoon niks doen. Moeten we hem gaan battelen nu? Wat? Het lijkt een of andere grote big-ass Meltan geworden. Kijk hem lopen als een diva. Hé, we moeten echt gaan rennen, jongens. We moeten echt gaan rennen. En ik wil... Wat? Ik wil gewoon eventjes hier naartoe. Ik wil die hint weten. Oké, op het moment dat er stukjes op de grond vallen, dan moeten we die stukjes op de grond aanvallen. Maar kan ik hem nu ook aanvallen? Dat is de grote vraag. Kijk, kan ik hem zo aanvallen? Nee, kijk, ik kan hem zo niet aanvallen. Oh, kijk, ja, ik kan hem zo wel aanvallen. Kijk. En nu is er een stukje op de grond gevallen. Nu zijn er heel veel stukjes op de grond gevallen. Ja. En nu moeten we dus al die stukjes die op de grond liggen, die moeten we allemaal kapot maken. Maak al die stukjes kapot, jongens. Lekker bezig. Oké, en kom maar weer terug. Geen idee of dit goed is gegaan net. Kijk, eerst moet ik... Die stukjes moeten er allemaal af. Ja. En nu al die stukjes, jongens. Al die stukjes pakken. Al die stukjes. Lekker. Pas op. Ja.
Smash dit allemaal kapot. Maak het allemaal kapot. Wat gebeurt er? Moet ik nu dit blok kapot maken? Ik heb een vuurpikmin nodig. Die moeten dit blok kapot maken. Ja, nice. Ik heb geen idee wat hier allemaal gebeurt, joh. Wat een chaos. You have to smash those before they get reabsorbed. Ja, dat snap ik. Oké, hij is denk ik voor de helft kapot nu of zo. Ja. Oké. Okay. Ja, nu moet het dit grote blok... Wat? Ik doe maar wat. Ik gooi gewoon overal mijn Pikmin op. Het zal wel. Ik zie dat hij bijna kapot gaat. Dus dit ziet er goed uit. Jullie mogen even terugkomen, guys. Ja, dan gaan we hier nu dit kapot maken. Go. Heel nice. Kom terug. Allemaal. Rode Pikmin moeten even dit blokje kapot maken. Oké, en nu dit. Nu deze gouden meuk allemaal, jongens. Lekker. Heel goed. Oké. Ik vind het spannend. Hij is al een stuk kleiner geworden. Daar is weer een hint trouwens. Laten we die hint even pakken. Wat is er met deze hint? Als die gaat vliegen, dan hebben we gevleugelde Pikmin nodig. Dat lijkt me heel erg duidelijk. Oké, go. Val hem aan. Ja, nice. Kijk. Heel goed. Kijk ze aanvallen. Maak hem geslopen. Maak hem helemaal kapot. Oh, crap. Er zijn een paar Pikmin is dood. Ja, nice. Maak hem kapot. Nu, even dit ding. Dit ding. Oh, wacht. Daar hebben we nu elektrische Pikmin voor nodig. Daar heb ik er maar 4 van. Die zijn bijna dood. Lekker. Oké. Kom op. Oh, ik ben helemaal ver weggeblazen. Maak dit stuk. Maak dit allemaal kapot. Dit. Sloop hem. Wat gebeurt hier allemaal, joh? Ik heb er nog 32 over. Nu. Go. Maak hem kapot. Hij is toch bijna kapot nu, of niet? Ik moet deze goop, deze meuk hier moet ik pakken. Nu, deze meuk. Hier. Oh, jongens. Ik heb nog maar 4 vliegende Pikmin over. Dat zijn er veel te weinig. Kom op. Maak hem af. Nu, hier. Deze meuk. Ja, lekker. Deze meuk. Doorheen lopen. Hoppakee. Ja, nice. Wat? 3 van die dingen. Wat is er met... Is hij dood? Elf is down. Kunnen zij ook down? Oké, dat wist ik niet. Jongens, hij is echt heel bijna kapot nu, hè. We moeten dit nu echt gaan doen, hoor. Ik heb nog maar 15 Pikminnetjes over. Maar hij is nu echt heel bijna kapot. Ik heb geen water Pikmin meer over ook. Ik moet nieuwe Pikmin gaan halen. Anders gaat het niet meer goed komen. Jongens, we moeten nu nieuwe Pikmin hebben. Let's go. Ik moet trouwens wel heel zuinig zijn op mijn water Pikmin, denk ik. Want daar heb ik er bijna 0 nog van. Come on. Is het nu klaar? Is het nu klaar met hem? Het is nu klaar met hem. Ja hoor. Hij heeft bijna mijn hele Pikmin team op een gegeven moment gesloopt. Maar volgens mij is het nu klaar. Met deze gekke gouden blob. Boom. Lekker. Dit was zo spannend. En daar is Olimar. We hebben hem gered. It sounds like you've been through quite an ordeal. But I'm getting ahead of myself. Wat is er allemaal gaande, Pikmin? Olimar. Het is Olimar, captain van de SS Dolphin. Louis is zijn collega. Maar hij zorgt alleen maar voor problemen. hij gaat later even met hem praten. En hij vraagt of wij Louis kunnen vergeven. Brittany denkt van wel. Ja, hij is niet ons probleem. Olimar zegt... Hey, jullie waren op zoek naar dit. Of niet? De Cosmic Drive Key! Nu kunnen we terug naar Kopai. Het moet het lot wel zijn, kapitein Olimar, zegt onze kapitein. Hokotate is op onze weg naar huis, dus we kunnen je wel een lift geven. En Olimar die zegt, ja graag, want mijn schip die is, die is kapot. Die kan ik niet meer gebruiken. Kijk, Louis die is vastgebonden. Gaat hij nou weer wegrennen? Nee. Ja! Het is ons gelukt om Olimartje te redden. En de Pikmin die gaan... Gaan die niet met ons mee? Gaan ze niet mee? Gaat de ui niet mee? No way! En die gouden blob stond daar weer. De Pikmin gaan niet mee. De kapitein zegt... We zoveel hebben we aan hun te danken. Doei, mijn kameraden. Hebben we deze game nu uitgespeeld of wat? Ik mag toch hopen dat we nog teruggaan, of niet? Denk je dat ze oké zijn zonder ons, die Pikmin, wordt er gevraagd aan boord. En ze hopen het, maar er zijn mensen thuis die op ons aan het wachten zijn. Dus laten we naar huis gaan. Preparing to enter Cosmic Speed, Star Wars dingen. De Cosmic Drive staat aan.
Daar gaan we. Nee. Echt? What? Ze zijn niet helemaal tevreden. Maar de ontdekkers, ontdekkingsreizigers die... het wordt verteld. Ze hebben in ieder geval heel veel eetbaar materiaal voor hun homeplaneet, voor hun thuisplaneet. Maar is dit genoeg voor de mensen van Kopai? Zelfs als ze goed omgaan met de zaden die ze hebben gevonden, dan mag het nog steeds niet genoeg zijn voor de hele populatie. En deze gedachte die neemt ze over. Ze voelen, ze zijn toch niet helemaal chill ofzo. Oké. Dus we zijn nog niet helemaal klaar. Wat gebeurt er? Oh ja! We hebben het verhaal gewoon nu uitgespeeld. Door Olimar te redden hebben we het verhaal uitgespeeld. Maar volgens mij is er echt nog superveel te ontdekken eigenlijk. Want we zijn langs heel veel gebieden eigenlijk gewoon niet gelopen. Kijk ze even liedjes voor ons zingen. Wat schattig. Super cute. Doei doei, Pikmin. Tot het volgende avontuur. Kijk ze chillen met z'n allen. Nou. Hé, wat is dat? Een vallende ster? Of was dat een ruimteschip? Nou, ze gaat nu daar weer kijken. Ja, het zijn van die nieuwsgierige grappies, hè? The end. Dit was het dan. Ik ga nog wel kijken of ik nieuwe dingen kan doen in deze game. Maar doe een blauw duimpje omhoog en vergeet niet te abonneren. Dan krijg je elke dag Nintendo video's op je bakkes. En wil je mijn livestream game volgen me op twitch.tv/rickatune. Dan zie ik je daar of gewoon bij de volgende video. Mazzel!